Wat? Selma! Selma, ik had niet gedacht dat je nog zou komen. Hoe maak je een oud verhaal modern? Door muziek. Brugklas, de populaire serie van de Nederlandse tv, komt naar het theater met een eigen musical. Hey Max, heb je al die video gezien van jouw klikker? Behoorlijk vrouwenvriendelijk. Nou ja, wie heeft dat erop gezet? Als niemand zegt dit moet anders, dan zullen alle foute dingen altijd fout blijven. Kom auditie doen, Bram. Nou, ik op het podium, dat lijkt me... Gewoon doen. Alles wat er gebeurt in het eerste jaar van de middelbare school kun je nu van dichtbij meemaken in Brugklas, de musical. Ik wil het verhaal van Willem van Oranje vertellen zoals het was. Ik wil niet dat dit het zoveelste mannenverhaal wordt. Alle meiden zijn het met je eens. Met castleden van de tv-serie. Iedereen ziet mij ineens als een enorme seksist. Zelfs mijn vriendin. Terwijl ik heel feministisch ben. Oh, ik dacht dat het was omdat we vrienden waren. Ineens staat de hele school op zijn kop. Zit jij achter klikker? Over 3 weken is het al première, hè? Aan de slag dan! Nieuwe school, lange gangen, klamme handen, rode wangen, handen schudden, namen leren. Ik draag vandaag die stomme kleren. Een buik voor vlinders, een tas vol boeken. Je moet verliezen, je kruisland kan zoeken. Je voelt je super klein en groen als gras. Je vrije leven is vrij, nu begint het pas. Brugklas, een nieuwe richting. Brugklas, een nieuw begin. Brugklas, al die regels heeft dat zin. Brugklas, brugklas. Brugklas, de musical. Kom je ook naar het theater?